En we beginnen met het bericht dat Kalmes en Ossepa aangiftes hebben gedaan. Het gaat dus om 2 parlementariërs die los van elkaar aangiftes hebben gedaan. Sheldry Ossepa van de PNP heeft een klacht ingediend bij de Landsrecherche. De klacht is gericht tegen de Curaçaose minister van Financiën en Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Javier Silvania. Ossepa verwijt hem het lekken van persoonlijke gegevens van ruim 5600 onderstandtrekkers. Zoals bekend heeft Silvania al excuses aangeboden, maar Ossepa zegt dat hij door de minister ook beschuldigd is dat hij de gegevens doorgestuurd zou hebben. Hij ontkent die beschuldiging en heeft aangifte gedaan. En parlementariër Renox Kalmes van Trabaupa Curaçao heeft aangifte gedaan tegen meerdere van zijn parlementaire collega's. Het gaat onder meer om klachten tegen voorzitter Charity America Francisca, Zita Jezus Leitu, Gwendol Mercelina en Virgino Braunbil. Die zitten allemaal in de commissie voor huishoudelijke zaken. En Kalmes heeft een klacht tegen hen ingediend, omdat hij vindt dat zij vertrouwelijke informatie hebben gelekt uit een klacht die deze commissie tegen hem had ingediend. Ook heeft hij een klacht ingediend tegen Zita Jezus Leitu tijdens haar werkzaamheden als minister. Al die zaken moeten nu nog behandeld worden en bekeken worden of ze daadwerkelijk ook voor het Openbaar Ministerie voldoende inzicht hebben